Het is feest bij Tim en Ilse en haar dochterke Johanne in Balzert. De adopteerde Tim is toch zijn biologische zusjes uit Zweden opspoord via Facebook. We are looking for our brother who was adopted from Indonesia, Semarang. His birth name was Heru and he's now about 37 years old. We believe he is in the Netherlands, but he could be anywhere. Please share. Ik wist gelijk dat ik degene was die ze zochten. Maar ik kreeg van hun een bericht terug van nou, hartstikke fijn dat je ons hebt bericht. Maar ja, het spijt ons wel om te zeggen, we hebben al zoveel claims gehad van mensen die dachten dat zij onze broer waren. Ja, dat we nu wel wat voorzichtig zijn, dus kun je wel wat meer vertellen over je. Nou, dat heb ik vervolgens gedaan en ik heb wat kopieën verstuurd van mijn adoptiepapieren. Ja, en toen was het voor hun ook wel heel erg duidelijk natuurlijk dat ik degene was die ze zochten. Ja, ze willen gewoon heel graag contact. Ja, en ik heb ook gezegd, nou dat kunnen we doen, maar we kunnen ook natuurlijk gewoon heel snel nu afspreken of ik naar Zweden kom of jullie hierheen. Dat is natuurlijk hartstikke leuk. De een, die is als eerste, toen ze 4 maanden was, geadopteerd door een Zweeds gezin. En Lin is pas 3 of 4 maanden later geadopteerd door een ander Zweeds gezin. Dus zij zijn gescheiden opgegroeid en zij hebben elkaar in 2012 pas gevonden. Do hast ook een tweelingbroer die bij Wottegeer bij een adoptiegezin komen. Wat vindt hij van het nice? Ja, ik moet heel eerlijk zeggen, ik heb met mijn tweelingbroer niet heel intensief contact. Om heel eerlijk te zijn, de afgelopen jaren al geen contact gehad, maar natuurlijk ja, speciaal vanwege dit heb ik hem gisteren gebeld en hem op de hoogte gebracht. Want ik wilde eigenlijk wel dat hij het van mij hoorde en niet in de media zou lezen. En nou, hij was wel, hij was wat verbaasd, maar hij zei wel, ja, als de tweeling mijn gegevens wil hebben, dan mag je ze zeker doorgeven. Dus dat is inmiddels geregeld. Ja.